The subject of today's session is quite massive. So without any further ado, let's take a look at the questions. They all pertain to one basic theme: returning home, sin, repentance, and atonement. Het onderwerp van de sessie van vanavond is behoorlijk omvangrijk. Dus laten we gaan kijken naar de vragen die we vanavond behandelen. Al deze vragen delen het volgende thema: terugkeer naar huis, zonde, inkeer of bekering en verzoening. Now, the truth is that these questions came from a number of you. That is, this is placing together a number of different questions from different people, but I think they all pertain to the same themes, and I think it's best for us to discuss them together. So let's read first the questions in number one. De drie vragen die we vanavond behandelen komen van verschillende mensen uit de groep luisteraars, maar ze zijn allemaal thematisch met elkaar verbonden en daarom behandelen we ze samen. Dus laten we gaan kijken naar de drie vragen van vanavond. At times we read in the Bible about sins that condemn sinners to die. When can a sinner still repent and live, and when not? When can we still pray for a sinner, and when not? Vraag 1. Soms lezen we in de Bijbel over zonden, waardoor zondaars tot de dood veroordeeld worden. Wanneer kan een zondaar zich nog bekeren en leven, en wanneer niet? Wanneer kunnen we nog bidden voor een zondaar, en wanneer niet? So, let's begin altogether by considering what the Bible tells us about repentance. Laten we beginnen met te kijken wat de Bijbel ons vertelt over bekering. And we begin with what really is a linguistic note. En we beginnen met een taalkundige opmerking. That is, undoubtedly all the Hebrew experts will recognize the word teshuvah as the Hebrew word for repentance. En de Hebreeuwse experts onder ons zullen ongetwijfeld het woord teshuva herkennen, dat inkeer of bekering betekent. But to really understand what teshuva means, as admittedly is noted by some eminent scholars long before me, we can turn to a place in the Bible that has nothing to do with repentance, but that provides us with a good definition of what teshuva means. Om een goed begrip te krijgen van wat teshuva en bekering is, kunnen we kijken naar een tekst en een opmerking van bijbelkundigen, bijbelleraars van lang geleden. En deze tekst die gaat niet zozeer over inkeer of bekering, maar het geeft ons wel een goede definitie van wat teshuva is. In the first book of Samuel, in chapter 7, we read the description of the prophet Samuel as what we would call a circuit judge. In 1 Samuel 7 lezen we over Samuel, over ja, wat wij misschien zouden wat we een rechter zouden noemen, een rondreizende rechter. In verse 16 we read about the circuit, the different places where Samuel judged Israel. In vers 16 van hoofdstuk 7 lezen we over die reizen die de rijdende rechter maakt. En in vers 17 we read, well in translation, and his return was to Ramah, for there was his home. En in vers 17
lezen we dan dat hij na zijn rondreis terugkeerde. Daarna was zijn terugkeer naar Rama, want daar was zijn huis. Of course, the word for his return is his teshuvah, in Hebrew, utshuvato. En dat woordje terugkeer, zijn terugkeer naar Rama, dat is het woordje teshuvah. Which leads us to a very helpful definition when we consider what repentance really means. En dat helpt ons te bepalen wat bekering daadwerkelijk is. Repentance, teshuvah, means returning home. Dus teshuvah, bekering, betekent naar huis gaan. During the course of our lives, we may on occasion wander very far indeed from our true home in God. Repentance means returning home to God. Tijdens ons leven kunnen we afdwalen van ons huis in God. En als we dan terugkeer doen, teshuvah doen, dan keren we dus terug naar huis bij God. So inevitably then we realize when is God giving us the opportunity to return home to him? All the time. En wanneer geeft God ons dan de gelegenheid om naar huis terug te keren? Altijd, de hele tijd. And so, when we continue in Psalm 90, verse 3, we read, "You turn man, bring man to the crushing point, and say, return, you children of men." We lezen uit Psalm 90, vers 3. U doet de sterveling terugkeren tot stof en zegt, keer terug, mensenkinderen. That is, even at the brink of death, God still gives us that opportunity to return to him. Zelfs op het randje van de dood geeft God nog de gelegenheid om terug te keren naar hem. And this is a message that we encounter over and over again throughout the Bible. Deze boodschap komen we door de hele Bijbel tegen. In Isaiah chapter 1, when the prophet bids us in God's name, in verse 16, wash you, make you clean. Put away the evil of your doings from before my eyes. Cease to do evil. In a word, repent. In Jesaja 1, vers 16 lezen we: was u, reinig u, doe uw slechte daden van voor mijn ogen weg. Houd op met kwaad te doen. Leer goed te doen. Zoek het recht. Met andere woorden, bekeer je. And the promise in verse 18. That though your sins be as scarlet, they will be as white as snow. Though they be red like crimson, they shall be as wool. En in vers 18 lezen we de belofte. Al waren uw zonden als scharlaken, ze zullen wit worden als sneeuw. Al waren ze rood als karmozijn, ze zullen worden als witte wol. Much the same way in Isaiah chapter 55 in verse 7, let the wicked forsake his way and the man of iniquity his thoughts, and let him return unto God, and he will have compassion upon him, and to our Lord, for he will abundantly pardon. The promise of teshuvah, God's gift to humanity, and the promise of God's forgiveness. Once we take that step. In Jesaja 55, vers 7. Laat de goddeloze zijn weg verlaten, de man van ongerechtigheid zijn gedachten. Laat hij zich bekeren tot de Heere, dan zal hij zich over hem ontfermen, tot onze God,
want hij vergeeft veelvuldig. Dit spreekt over de gave van bekering voor de mens. En als hij die stap neemt, de belofte dat God dan zal vergeven. Likewise, Jeremiah chapter 3, verse 22. Return, you backsliding children. Return. Come back home. I will heal your backsliding. God promises. When you return, his arms, as it were, are open to welcome us. In Jeremia 3, vers 22 lezen we: Keer terug, afkerige kinderen. Ik zal u van uw afdwalingen genezen. Zo lezen we over de open armen van God om de kinderen die tot hem terugkeren, die afgedwaald waren, te genezen. En in very similar words, in the last chapter of Hosea, in chapter 14, verse 2, return, O Israel, unto God your Lord, for you have stumbled in your iniquity. In het laatste hoofdstuk van Hosea, Hosea 14, vers 2, lezen we gelijksoortige dingen. Bekeer u, Israël, tot de Heere uw God, want u bent gestruikeld door uw ongerechtigheid. In verse 3, take with you words and return unto God. And when you do that, in verse 5, just as we saw in Jeremiah chapter 3, I will heal their backslidings. I will love them freely, for my anger is turned away from him. They are forgiven. In vers 3, neem deze woorden met u mee, bekeer u tot de Heere. En als dat dan gebeurt in vers 5, lezen we vrijwel hetzelfde als in Jeremia 3. Ik zal hun afkerigheid genezen. Ik zal hen vrijwillig liefhebben, want mijn toorn heeft zich van hem afgewend. Met andere woorden, er is vergeving. And God's promise of forgiveness. In Isaiah chapter 43, verse 25. In Isaiah chapter 44, verse 22. God is the one who blots out our transgressions. And summons us, again, in chapter 44, verse 22, return unto me, for I have redeemed you. In Jesaja 43, vers 25, lezen we, ik ben het die uw overtredingen uitdelgt, omwille van mijzelf, en aan uw zonden denk ik niet. En in Jesaja 44, vers 22. Ik delg uw overtredingen uit als een nevel en uw zonden als een wolk. Keer tot mij terug, want ik heb u verlost. En ultimately, in Jeremiah, chapter 50, verse 20. In those days and in that time, by consequence, in the future, the iniquity of Israel will be sought for, and there shall be none, and the sins of Judah, and they shall not be found, for I will pardon them who I leave as a remnant. En tenslotte lezen we uit Jeremia 50, vers 20. In die dagen en in die tijd, dat spreekt over een toekomst, spreekt de Heere, zal gezocht worden naar de ongerechtigheid van Israël, maar die zal er niet zijn. En naar de zonden van Juda, maar ze zullen niet gevonden worden. Want ik zal vergeving schenken aan wie ik laat overblijven. Likewise, final example from the prophets, from the final chapter, indeed, almost the final verses of Micha in chapter 7, verse 18. Who is a God like unto you who pardons the iniquity? Verse 19, he will subdue our iniquities
and you will cast all their sins into the depths of the sea. En nog een voorbeeld uit de profeten, Micha 7, vers 18 en 19. Enkele delen daaruit. Wie is een God als u die de ongerechtigheid vergeeft? En in vers 19. Hij zal onze ongerechtigheden vertrappen. Ja, u zult al hun zonden werpen in de diepten van de zee. When one final passage of this theme in the Psalms. In Psalm 86, verse 5. For you, God, are good and ready to pardon. Always ready to pardon. Always extending to us, as it were, his hand in welcoming us back to him whenever we are ready to return home. En dan nog een voorbeeld uit Psalm 86, vers 5. U Heere bent immers goed, mild om te vergeven en rijk aan goede tierenheid voor allen die u aanroepen. Hij is mild om te vergeven, hij staat klaar om te vergeven, altijd met de armen open om vergeving te schenken voor degene die tot inkeer komt. So of course at this point we get the sense that repentance is always available to us. But returning to the questions, there was that question. At times we read in the Bible about sins that condemn sinners to die. When can a sinner still repent and live, and when not? Tot zover krijgen we de indruk dat het altijd mogelijk is om terug te keren en tot inkeer te komen en naar God terug te keren. Maar terugkerend naar de vraag die we ons aan het begin stelden, we lezen soms in de Bijbel ook over zonden die de zondaar tot de dood veroordelen. Dus wanneer kan hij nog tot inkeer komen en wanneer niet meer? And the truth is, we do have verses in the Bible that unequivocally speak of sin as being deadly. En inderdaad lezen we in de Bijbel over zonden die dodelijke consequenties hebben. As an example, in Deuteronomy chapter 24, verse 16, the fathers shall not be put to death for the children, neither shall the children be put to death for the fathers. Every man shall be put to death for his own sin. Ter voorbeeld uit Deuteronomium 24, vers 16. De vaders mogen niet ter dood gebracht worden om de kinderen. En de kinderen mogen niet ter dood gebracht worden om de vaders. Ieder zal om zijn eigen zonde ter dood gebracht worden. This is a theme we certainly find recurrently in the prophecies of Ezekiel, especially Ezekiel chapter 3, chapter 18 and chapter 33. Dit thema vinden we ook herhaaldelijk terug in de profeet Ezekiel, met name in de hoofdstukken 18 en 33. In chapter 3, verse 18, when I say unto the wicked, you shall surely die, that same wicked man shall die in his iniquity. In Ezekiel 3, vers 18, als ik tegen de goddeloze zeg, u zult zeker sterven. I'm excerpting from the verse, deliberately. Okay. The ominous part about you shall surely die. Dus als ik tegen de goddeloze zeg, u zult zeker sterven, dan zal die goddeloze in zijn ongerechtigheid sterven. And likewise, in verse 20, the righteous man who returns from his righteousness and commits iniquity, he shall die. He shall die in his sin.
En in vers 20, als een rechtvaardige zich van zijn gerechtigheid afwendt en onrecht begaat, dan zal hij sterven. En dat geldt trouwens wanneer hij niet gewaarschuwd is. Similarly, in Ezekiel chapter 18, in verse 4, in no uncertain terms, the soul that sins, it shall die. In Ezekiel 18, vers 4, staat heel duidelijk, de mens die zondigt, die zal sterven. In verse 20 as well, the soul that sins, it shall die. Ook in vers 20, de mens die zondigt, die zal sterven. And therefore the righteousness of the righteous shall be upon him, and the wickedness of the wicked shall be upon him. De gerechtigheid van de rechtvaardige zal op hem zelf zijn, en de goddeloze van de goddeloze zal op hem zelf zijn. And again, likewise, in Ezekiel chapter 33, we're not going to belabor this point, but verse 8, when I say unto the wicked, O wicked man, you will surely die, and he remains in his wickedness, that wicked man shall die in his iniquity. En ook in Ezekiel 33, vers 8, als ik tegen de goddeloze zeg, goddeloze, u zult zeker sterven, en u hebt niet gesproken om de goddeloze te waarschuwen voor zijn weg, dan zal die goddeloze in zijn ongerechtigheid sterven. And as one final example in verse 18, when the righteous returns from his righteousness and commits iniquity, he shall even die thereby. En als laatste voorbeeld uit Ezekiel 33, ook vers 18. Als een rechtvaardige zich afkeert van zijn gerechtigheid en onrecht doet, zal hij daardoor sterven. So, we might say, here we have it. In the words of the prophets, sin is necessarily fatal. The sinner dies. No other way about it. Dus hieruit zou ik kunnen opmaken, dit zijn de woorden van de profeten. Het is duidelijk, zo klaar als een klontje, degene die zondigt, die sterft. Kind of like the message in Proverbs chapter 5, verses 22 and 23. His own iniquities shall ensnare the wicked. He shall die for lack of chastening, lack of chastisement. En om het samen te vatten in de woorden van Spreuken 5, vers 22 en 23. Zijn ongerechtigheden nemen de goddeloze gevangen. Met de banden van zijn zonde wordt hij vastgehouden. Hij zal sterven omdat er geen vermaning was. Door zijn grote dwaasheid zal hij verdwalen. Now this all sounds pretty terrifying and pretty inescapable. Except this is all a very good example of what happens when you quote the Bible out of context. Which is what I just did. Dit zijn hele duidelijke voorbeelden dat mensen die zondigen sterven. En dit is behoorlijk aanjagend. En het lijkt alsof je er niet aan kunt ontsnappen. Behalve dan dat dit precies is wat er gebeurt als je Bijbelversen uit een context citeert. En dat is exact wat Gij net deed. The message of these passages in Ezekiel is really the opposite of what I just presented. De werkelijke boodschap van Ezekiel is precies het tegenovergestelde van wat ik zojuist voor liet lezen. We return to Ezekiel chapter 3, but now to verse 21. Laten we teruggaan naar Ezekiel 3, maar dan naar vers 21. Remember that in verse 20, we noted the story of the righteous man who returns from his righteousness and commits iniquity. And the prophet said, he shall die in his sin. Well, he should only die in his sin
if he continues on that course of iniquity. In verse 21, if you warn the righteous man that the righteous sin not, and he does not sin, he shall surely live, because he took warning. In vers 20, Ezechiël 3, vers 20, hadden we gelezen over de rechtvaardige die zich van zijn gerechtigheid afwendt en onrecht begaat, dat hij zeker zal sterven. Maar dan staat er in vers 21, maar u, als u de rechtvaardige waarschuwt, opdat de rechtvaardige niet zondigt, en hij inderdaad niet zondigt, zal hij zeker in leven blijven, omdat hij gewaarschuwd is en hebt u uw leven gered. Met andere woorden, die rechtvaardige die onrecht begint te doen, gaat alleen zijn dood tegemoet als hij daarin volhardt, niet als hij zich alsnog weer bekeert. When the prophet spoke of the sinner dying in his sin, what he simply meant was, if a person embraces the course of evil, of sin, of iniquity, and does not depart from that course ever, well then, obviously, he will die in his sin, because he has taken that way, that course of sin, with him all the way to the grave. Wanneer de profeet in vers 20 zegt dat die rechtvaardige die onrecht begaat in zijn zonde zal sterven, dan betekent dat dat hij die weg van ongerechtigheid heeft omarmd en ermee zijn graf ingaat. Dus hij is daadwerkelijk in zijn zonde volhard hij. So, on the one hand, again, returning to Ezekiel chapter 18, if a person continues on that course of sin, in verse 4, the soul that sins, it shall die. En zo spreekt ook Ezekiel 18, vers 4, over iemand die volhardt in zijn zonde, die mens zal sterven. But if he does return, we see in verse 21, if the wicked return from all his sins that he has committed and keep all my statutes and do justice and righteousness, he shall surely live. He shall not die. Maar dan in 18 vers 21 staat er, maar wanneer de goddeloze zich bekeert van al zijn zonden die hij gedaan heeft, al mijn verordeningen in acht neemt en recht en gerechtigheid doet, zal hij zeker in leven blijven. Hij zal niet sterven. Verse 22, none of his transgressions that he has committed shall be remembered against him. For his righteousness that he has done, he shall live. Vers 22, al zijn overtredingen die hij begaan heeft, ze zullen hem niet in herinnering gebracht worden. Vanwege zijn gerechtigheid die hij gedaan heeft, zal hij leven. Verse 23. This really brings it to its culmination. Have I any pleasure at all that the wicked should die, says God the Lord, and not rather that he should return from his ways and live? Because when he returns, he will live. En het volgende vers, vers 23, zegt eigenlijk alles. Zou ik werkelijk behagen scheppen in de dood van de goddeloze, spreekt de Heere Heere, is het niet wanneer hij zich bekeert van zijn wegen dat hij zal leven? Well, that was admittedly a rhetorical question, but at the end of the passage, in verse 32, explicitly and emphatically, I have no pleasure in the death of him who dies, says God the Lord. Wherefore, return yourselves and live. En dat was een retorische vraag die we net lazen. Maar aan het einde van het hoofdstuk in vers 32 lezen we het nog een keer heel duidelijk. Ik schep immers geen behagen in de dood van een stervende.
spreekt de Heere Heere. Dus bekeer u en leef. Likewise, in chapter 33, which we also noted before, in verse 11, we see the same message. Say unto them, as I live, says God the Lord, I have no pleasure in the death of the wicked, but that the wicked return from his ways and live. Return you from your evil ways. For why will you die, O house of Israel? En ook in Ezechiël 33, vers 11, lezen we dit heel duidelijk. Zeg tegen hen, zo waar ik leef, spreekt de Heer Heere, ik vind geen vreugde in de dood van de goddeloze, maar daarin dat de goddeloze zich bekeert van zijn weg en leeft. Bekeer u van uw slechte wegen. Want waarom zou u sterven, huis van Israël? And yet again, the final message in this passage in verse 19. And when the wicked returns from his wickedness and does justice and righteousness, he shall live thereby. No death. He shall live thereby. En de slotboodschap van deze passage in vers 19. Maar als een goddeloze zich bekeert van zijn goddeloosheid en recht en gerechtigheid doet, zal hij daarom in leven blijven. Let op, daarom, vanwege de recht en gerechtigheid, zal hij in leven blijven. But in the interests of full disclosure, we need to appreciate that there are circumstances when an individual does reach a point of no return. Maar om volledig te zijn, moeten we ook bespreken dat er inderdaad ook een punt is waarop een zondaar kan komen, dat er geen terugkeer meer mogelijk is. That is, there was nothing scary about the passages we read in Ezekiel, because on the contrary, they emphasized that the opportunity to return to God was and always is open to each of us. Er is in de passages die we in Ezekiel hebben gelezen niets angstaanjagend, omdat daar steeds de weg open is om tot inkeer te komen. To consider some really scary passages, we turn, however, to Exodus. Om wat echt angstaanjagende passages op te zoeken, gaan we naar het boek Exodus. From Exodus chapter 4, verse 21, and on through Exodus chapter 7, and chapter 9, and chapter 10, and chapter 11, we read repeatedly of God hardening or strengthening the heart of Pharaoh that prevents him from allowing Israel to leave. In Exodus hoofdstuk 4, 7, 9, 10 en 11 lezen we voortdurend over het hart van de farao dat de Heer verhardt, waardoor hij het volk niet wil laten gaan. That means Pharaoh can't choose to submit to God and to repent. That means Pharaoh is heading on a course that will necessarily lead to his own destruction, because repentance is not an option that is available to him. En dat God zijn hart verhardt betekent dat de farao helemaal geen keuze heeft om zich te bekeren. Hij gaat recht op zijn verdoemenis af. Hij heeft geen enkele keuze om tot inkeer te komen. We see just how unable Pharaoh and the Egyptians are to consider their fate in Exodus chapter 14, because God strengthens Pharaoh's heart and strengthens the hearts of the Egyptians, and they pursue Israel into the sea. En we lezen in Exodus 14 over hoe erg het wordt als God het hart van de farao verhardt en dat van de Egyptenaren.
waardoor ze Israël willen blijven achtervolgen en uiteindelijk in de zee ten onder gaan. After God split the sea to allow Israel to pass, don't you think they should have realized this is a miracle? There's nothing we can possibly do to them because God is with them. Denk je niet dat de Egyptenaren zich op het moment dat God de zee spleet, dat zij zich hadden moeten bedenken dat dit een wonder was en dat er helemaal niets is wat ze eraan konden doen? En dat ze zich hadden moeten bedenken om er niet achteraan te gaan? But Pharaoh and the Egyptians aren't even capable of seeing that. They have lost their free will. Maar de farao en de Egyptenaren zijn zelfs niet in staat om dat op dat moment te zien. Ze hebben hun vrije wil verloren. What does that mean? How did that happen? Wat betekent dat? Hoe kan dat nu gebeuren? We see it not only with Pharaoh and the Egyptians, we see it with Sihon, the king of Heshbon, in Deuteronomy chapter 2, verse 30, that Sihon, king of Heshbon, would not let us pass by him, for God, your Lord, hardened his spirit and made his heart obstinate. Why? That he might deliver him into your hand as appears this day. In other words, he too is functioning as an instrument in God's hand, having lost his free will, simply in order to bring upon him his destruction. And de farao is niet de enige. Ook in Deuteronomium 2 lezen we over zo'n geval, over Sihon. Maar Sihon, de koning van Heshbon, wilde ons niet door zijn land laten trekken. De Heere uw God verhardde namelijk zijn geest en verstokte zijn hart om hem in uw hand te geven, zoals het op deze dag is. Kortom, ook Sihon heeft zijn vrije wil volledig verloren, alleen om zijn vernietiging tegemoet te gaan. Consider one additional example of the hardened heart to one's destruction in Joshua chapter 11 verse 20. All of the nations that came against Israel in battle, we read, did so, for it was of God to strengthen their hearts to come against Israel in battle, that they might be utterly destroyed. En nog een voorbeeld van zo'n verhard hart tot vernietiging van iemand zelf. In Joshua 11, vers 20. En daar staat geschreven over de volken die Israël aanvallen. Want het kwam van de Heere dat hij hun harten zo verhardde dat zij Israël met strijd tegemoet trokken. Het was opdat Joshua hen met de ban zou slaan. And finally, we should note two examples that pertain to Israel, to the sinners in Israel themselves. En tenslotte ook nog een voorbeeld dat gaat over de zondaars in Israël zelf. In Isaiah chapter 6, verse 10, admittedly a verse that is subject to various, very different interpretations. But certainly one plausible way of understanding this verse is, make the heart of this people fat and make their ears heavy and shut their eyes, lest they, seeing with their eyes and hearing with their ears and understanding with their heart, return and be healed. And they have forfeited their right to return and be healed. Therefore, make their hearts fat and their ears heavy and shut their eyes, so they won't return and they won't be healed. In Jesaja 6, vers 10, en dit is een vers waar heel veel verschillende uitleggingen en misschien ook vertalingen mogelijk zijn, maar zeker ook mogelijk is degene die bij ons in de Bijbel staat. Maak het hart van dit volk vet en stop hun oren toe en sluit hun ogen. Anders zullen zij met hun ogen zien en met hun oren horen en met hun hart begrijpen en zich bekeren en zal hij hen genezen. En ze hebben het recht verspeeld om zich te bekeren,
Dus maak het hart van het volk vet, stop hun oren toe, sluit hun ogen, zodat ze niet zien met hun ogen en met hun oren niet horen, en zodat hun hart het niet begrijpt en ze zich niet bekeren, zodat ze ook niet genezen worden. And finally, last example. In the very last chapter of Chronicles, the chronicling of the history of Israel and Judah prior to destruction, that God sends his messengers and his prophets, and as we read in Chronicles 2, chapter 36, verse 16, they, Israel, mocked the messengers of God and despised his words and scoffed at his prophets until the wrath of God arose against his people, till there was no remedy. En dan nog een voorbeeld uit 2 Kronieken 36, waar Juda op het punt staat ten onder te gaan en ingenomen te worden. En God zendt dan, heeft zijn profeten al gezonden om te waarschuwen. En dan staat er in vers 16, 2 Kronieken 36 vers 16, maar zij spotten met de boden van God, verachten zijn woorden en maakten zijn profeten belachelijk, tot de grimmigheid van de Heere tegen zijn volk zo hoog opsteeg, dat er geen genezing meer mogelijk was. Er was geen genezing meer mogelijk. Well, there was no remedy. Clearly means here, there was no repentance. There was no possibility of repentance, because repentance would have been the remedy. It would have healed them. En dat er geen genezing meer is, duidt er ontegenzeggelijk op dat er dus ook geen inkeer was. Want als er inkeer, als er bekering was geweest, dan was dat tot genezing geweest. So how do we understand these punishments? Dus hoe begrijpen we deze straffen? Essentially, very straightforwardly. The hallmark of our humanity, as long as we are alive, is the free will that God has given us, through which we freely choose whether to do what is right or what is wrong. En dat kunnen we begrijpen door te kijken naar het belangrijkste wat we als mens hebben gekregen. Onze vrije wil om een keuze te maken tussen het doen van goed en het doen van kwaad. As long as we are alive, we consider our free will the greatest blessing, because through it we can actively choose to be with God. Even though, of course, we could also choose the opposite. Zolang we leven, beschouwen we de vrije wil als het belangrijkste goed wat we hebben. Want daarmee kunnen we kiezen voor God, hè, om in zijn wegen te wandelen. En uiteraard kunnen we ook kiezen tegen hem. Free will is indeed the greatest gift, but it's a gift with conditions. Just like life itself is a gift with conditions. Vrije wil is de grootste gave, maar wel een met voorwaarden. Net zoals het leven een fantastische gave is, maar ook een met voorwaarden. Obviously, if a person chooses to turn his back upon God and sin against him, he may indeed be denied the gift of life by God. En het mag wel duidelijk zijn dat als iemand inderdaad ervoor kiest om zijn rug naar God toe te draaien, dat hem dan de gave van het leven ontzegd kan worden. And when that happens to someone, as we read in Psalm 88, verse 6, one becomes considered among the dead who are free, like the slain that lie in the grave, whom you remember no more.
En als zoiets gebeurt, dan staat er in Psalm 88, vers 6, dan wordt zo iemand afgezonderd onder de doden, net als de gesneuvelden die in het graf liggen. Iemand aan wie u niet meer denkt. Most such people, when they are cut off and are really considered among the dead, are obviously among the dead. We bury them. En de meeste mensen die als zodanig in de boeken komen, als afgezonderd onder de doden, die gaan ook daadwerkelijk dood en die begraven. There are also those who may be among the dead spiritually, even though physically they seem altogether alive, eating, breathing, talking, acting, they appear alive. What they critically lack is the hallmark of being a living human being: free will. En het vers van zojuist, afgezonderd onder de doden, kan misschien beter vertaald worden als iemand die als dood beschouwd wordt. En die is dan ook, de meeste mensen zijn dan ook daadwerkelijk dood. En datgene wat ervoor zorgt dat ze als zodanig worden, is dat ze hun belangrijkste gave, die van vrije wil, negeren. Die hebben ze niet meer. En daardoor zondigen ze en worden ze spiritueel dood, ook al zijn ze lichamelijk nog levend. Of course, the important message to appreciate here is God is not punishing someone when he doesn't have free will. He doesn't punish Pharaoh and the Egyptians or all the others of whom we read for the decisions they make that really aren't their decisions, because God hardened their hearts and made any other decision impossible. En natuurlijk is het niet zo dat God degene bestraft die niet een vrije wil meer hebben. God bestraft de farao niet vanwege de keuze die hij maakt op het moment dat hij geen vrije wil meer heeft. Want hij heeft immers geen keuze meer. It's exactly the other way around. Being denied free will, being denied being spiritually alive, is a punishment for the actions that one did previously that earned that punishment. Het is precies andersom. Iemand heeft geen vrije wil meer. Dat is de straf. De straf is dat iemand geen vrije wil meer heeft. En die straf die krijgt hij dan voor daden die voor die tijd zijn gepleegd. Hij verdient het niet meer om een vrije wil te hebben. So of course, on the one hand, there really are sins that condemn the sinner to die. That's what we're reading here. Dus er zijn daadwerkelijk zonden die een zondaar veroordelen tot de dood. Dat lezen we hier. You can repent only as long as you are alive to be able to repent. And when that hallmark of being alive, freedom of choice, is no longer there, you would no longer be there. Sorry. Dus die zondaar kan zich bekeren zolang hij in leven is en een vrije wil heeft om te kiezen. Maar zodra hij die belangrijke gave van vrije wil verliest, dan ben je er niet meer. So of course, returning again to the question, yes,
We do read in the Bible about sins that condemn sinners to die. But if you ask, when can a sinner still repent and live, and when not, the answer is, as long as there is life, there is hope. Dus terugkerend naar de vraag, we lezen soms in de Bijbel over zonden die zondaars tot de dood veroordelen. En met de vraag daarbij, wanneer kan een zondaar nog bekeren en leven en wanneer niet? Dan is het antwoord duidelijk, hij kan zich bekeren zolang er leven is. Want zolang er leven is, is er hoop. Now in Psalm 88, in verse 6, we read the description of the dead who are free. Who are free in the sense that they are cut off from your hand. They no longer have that bond and responsibility with and to God. In Psalm 88, vers 6, waar we lazen over iemand die beschouwd wordt als onder de doden. En dat kan ook, die doden kan ook vertaald worden met degene die vrij zijn. En dat duidt dan op het laatste gedeelte van het vers. Zij zijn afgesneden van uw hand. En dat betekent dat iemand geen relatie, geen verantwoordelijkheid meer heeft richting God. Er is geen connectie meer. And maybe even more explicitly, in Psalm 115, verse 17, the dead praise not God, neither any that go down into silence, as opposed to we, the living, will bless God from this time forth and forever. Hallelujah. En duidelijker nog gezegd wordt het misschien in Psalm 115, vers 17 en 18. De doden zullen de Heere niet prijzen, evenmin al wie in de stilte neergedaald zijn. Dat tegenover staat, maar wij zullen de Heere loven van nu aan tot in eeuwigheid. We never know if our repentance will work, but if we are striving to repent, that's a good indication that we are still alive and granted by God that opportunity, always extended, to return to Him. We weten niet of onze pogingen om bekering te doen direct zullen slagen, maar het feit dat we ernaar streven ons te bekeren, betekent dat we nog in leven zijn. En dat betekent dat we die blijvende kans hebben van God om ons te bekeren. Again, Psalm 90, verse 3. You bring man to the crushing point and say, return ye children of men. In Psalm 90, vers 3. U doet de sterveling terugkeren tot stof, of u laat de sterveling, u brengt hem tot het breekpunt en zegt, keer terug, mensenkinderen. In our tradition that means even up to the brink of death. En in onze traditie betekent dat dat een sterveling tot het breekpunt wordt gebracht, dat die kans tot terugkeer bestaat zelfs tot vlak voor de dood. In a similar vein, the words of Job in chapter 13, verse 15, though he slay me, yet I will hope for him. As long as there is life, there's hope. And until that very last moment, I still hope for him. In Job 13, vers 15. Zie, al zou hij mij doden, zou ik niet hopen. Maar toch zal ik mijn wegen voor zijn aangezicht verdedigen. Zolang er leven is, is er hoop. Which brings me to one final point with respect to the first question here, which was, when can we still pray for a sinner and when not? En
we hebben nog één gedeelte van de vraag te beantwoorden, namelijk wanneer kunnen we nog voor een zondaar bidden en wanneer niet meer? And the answer in our tradition was given by a very wise woman, wife of one of the sages, in Psalm 104, verse 35, that when her husband, who was constantly beset by really wicked neighbors, wanted to pray for their deaths, she said, look at Psalm 104, verse 35. It doesn't say necessarily, depending upon how one translates the words, let sinners cease out of the earth, but rather let sins cease out of the earth. And then let the wicked be no more, not because they're destroyed, but because they're no longer wicked, because they've returned to God. So don't pray for them to die, pray for them to repent. And the story ends that he followed her advice, and they returned to the path of righteousness. As long as there is life, there's hope. As long as there is life, we never give up hope with any of God's creatures. En het antwoord hierop staat in Psalm 104 en werd gegeven door een hele wijze vrouw, een vrouw van een van de oude wijzen uit Israël. En die leraar die werd geplaagd door kwaadwillende buren en toen hij op het punt stond om te bidden dat die buren toch alsjeblieft dood mochten gaan, zei zijn vrouw tegen hem, kijk eens even naar Psalm 104 vers 35. Daar hoeft niet per se te staan, de zondaars zullen van de aarde verdwijnen, maar er kan ook staan, de zonden zullen van de aarde verdwijnen. De goddelozen zullen er niet meer zijn. Maar die goddelozen zijn er dan niet meer, niet omdat ze dood zijn, maar omdat hun zonden verdwenen zijn, omdat ze rechtvaardig zijn geworden. En zo moeten we dus niet bidden voor zondaars dat ze te gronden zouden gaan, maar dat ze hun zondige wegen los mogen laten en zich mogen bekeren. Want zolang er leven is, is er hoop. En we mogen geen enkel levend wezen dat God gemaakt heeft buiten die hoop om verloren laten gaan. En het einde van het verhaal uit die traditie is dan ook dat deze oude wijze het advies van zijn vrouw opvolgde, voor zijn buren bad en dat zij niet langer zondaars waren, maar rechtvaardig werden. So with that, then, we conclude our discussion of the first question with that note of hope and God's unending patience in awaiting us to return, and move on to the second question. Dus we besluiten de eerste vraag van vanavond met met de aandacht op die hoop, die voortdurende hoop die ook God koestert en door ons de gelegenheid te geven voortdurend om terug te kunnen keren naar Hem. Wij moeten die hoop ook delen dus voor anderen. Can a sinner whose sins condemn him to death still attain salvation? Kan een zondaar wiens zonden hem tot de dood veroordelen nog steeds redding krijgen? Does the Bible tell us what happens to such a sinner when he dies? Vertelt de Bijbel ons wat er gebeurt, wat er met zo'n zondaar gebeurt wanneer hij doodgaat? Is there such a punishment as eternal damnation? Bestaat er zoiets als een straf die bestaat in eeuwige verdoemenis? When is someone subjected to such a fate? En wanneer is iemand dan onderworpen aan zo'n lot? So, we should note first that clearly there are spiritual punishments of which the Bible speaks explicitly. Ten eerste is het goed om te erkennen dat er
spirituele straffen zijn waar de Bijbel over spreekt. In Numbers chapter 15, we read of the lawless man in verse 31, that because he has despised the word of God and has broken his commandment, that soul shall utterly be cut off, his iniquity shall be upon him. In Numeri 15, vers 30 en 31 lezen we over iemand die wetteloos leeft. Hij doet iets met opgeheven hand en dan staat er aan het einde van 31, die persoon moet beslist, bij mij zal het uitgeroeid worden, maar afgesneden worden is het juiste woord. Die persoon moet beslist afgesneden worden, zijn ongerechtigheid is op hem. Just that as there is the spiritual reward to the righteous to be with God, the punishment is to be cut off from God. Zoals het de beloning van de rechtvaardig is om bij God te zijn, zo is de straf voor de zondaar om afgesneden te zijn van God. Inevitably, of course, we need to ask, what does that mean? En we moeten ons natuurlijk afvragen van wat betekent dat dan om afgesneden te zijn? And I think it's important for us to appreciate that there are two broad answers that can both be true depending upon the circumstance. En er zijn globaal twee antwoorden die beide waar kunnen zijn afhankelijk van de omstandigheden. Bearing in mind that man comes into the world as an entirely physical being, a newborn baby, with spiritual potential, but not having yet actualized spirituality at all, the question is, what then do you do? Does each of us do with that spiritual potential? En als we kijken naar de mens, die komt vleeselijk ter wereld als een baby met een spiritueel, een potentie tot spiritualiteit. Maar op dat moment is die spiritualiteit nog niet ontwikkeld. En de vraag is dus, wat doen wij als mensen met die potentie tot spirituele ontwikkeling? What if someone doesn't actualize that spiritual potential at all and remains a purely physical being? Wat als iemand die potentie tot spiritueel zijn volledig niet gebruikt en een volledig vleeselijk wezen blijft? Well, with respect to such an individual, we can undoubtedly apply the words of Psalm 49, verses 13 and 21. But man abides not in honor. He is like the beasts that perish or that are silenced. And likewise, verse 21, man is that is in honor understands not. He is like the beasts that perish, that are silenced. In other words, man can be like an animal, devoid of any spiritual content at all. And just as we read in Ecclesiastes, that the spirit of the animal settles into the ground because it is nothing more than the physicality of the animal, such individuals, when they die, are merely like the animal that is silenced. Zo iemand die kunnen we beschrijven met de woorden in Psalm 49, vers 13 en 21. Vers 13. Toch blijft de mens in al zijn aanzien niet bestaan. Hij wordt gelijk aan de dieren die vergaan. En in vers 21. De mens die wel in aanzien is, maar geen inzicht heeft, wordt gelijk aan de dieren die vergaan. Now, that's one level of punishment. When one simply fails to be anything spiritual at all and dies like a physical animal.
What of those individuals who did actualize their spiritual potential, but actualized it for evil? To commit evil in their lives, in this world. Dit is dus een mogelijkheid die bestaat dat iemand zijn spirituele wezen, zijn spirituele potentie helemaal niet gebruikt, zich niet ontwikkelt. En hij is dus als de beesten en gaat zo te gronden. Maar wat nu als iemand wel zijn potentie voor spiritualiteit gebruikt en zich ontwikkelt, maar hij gebruikt die spiritualiteit voor het slechte en niet voor het goede? I always take offense when people like that are described as animals. Animals don't do things like that. They are not animals. They're monsters, not animals. Ik vind het niet goed dat mensen die zo bewust slechte dingen doen met hun spirituele potentie, als die beschreven worden als beesten. Dat zijn namelijk geen beesten, het zijn monsters. And since they having chosen that course was not merely choosing to be a purely physical animal, but rather to dedicate themselves to bankrupt spirituality, they will eat the consequences of that bankrupt spirituality forever, because spiritual things don't die. En vanwege hun keuze om zich wel te ontwikkelen als een spiritueel wezen, en ze zijn niet gelijk gebleven aan een beest die zich helemaal niet spiritueel heeft ontwikkeld, maar vanwege hun keuze om zich te ontwikkelen als een spiritueel slecht wezen, zullen ze voor altijd de consequenties moeten dragen daarvan, want de geest, het spirituele, gaat niet dood. There are a number of expressions of this in the Bible. Er zijn een aantal uitdrukkingen op dit gebied in de Bijbel te vinden. In Samuel 1, chapter 25, verse 29, when Abigail blesses King David, she says, "The soul of my Lord shall be bound in the bundle of life with God, your Lord." That, of course, is the spiritual blessing that lasts forever, because spiritual things don't die. In Samuel 1, vers 25, wanneer Abigail David zegent, dan zegt ze: mag het leven van mijn Heer veilig zijn in de buidel van de levenden bij de Heere, uw God. En dat is een spirituele zegening, omdat dus de geest, het geestelijke, kan niet doodgaan. En she adds, "And the souls of your enemies, them shall he sling out as from the hollow of a sling." En ze voegt eraan toe: "Het leven van uw vijanden echter zal hij wegslingeren, midden uit de holte van de slinger." Now, we don't understand what that means exactly. We're speaking of the soul of something spiritual. We weten niet precies wat dit betekent. We hebben het hier over de ziel van iets geestelijks. But in our tradition, indeed, the wicked, the really wicked, will feel the consequences of the wickedness that they chose as a perpetual sense of falling, being hurled from the slingshot forever. Maar in onze traditie zal iemand die slecht is, iemand die echt door en door slecht is, voor eeuwig de gevolgen van zijn slechtheid voelen. En hij voelt dat dan als een
voortdurend gevoel van vallen, alsof hij weggeslingerd is uit het midden van de holte van een slinger. Varying the metaphor. In Isaiah chapter 30, verse 33, we read of an eternal punishment, a hearth that is fire and much wood, the breath of God like a stream of brimstone burns therein. Obviously, this is not a physical description. This is a spiritual torment by virtue of the choices that these monsters have made over the course of their lives. In Jesaja 30, vers 33, lezen we, want de verbrandingsplaats is al eerder gereed gemaakt. Ook voor de koning is hij in gereedheid gebracht. Hij heeft een diep gemaakt en wijd. Voor zijn brandstapel is er vuur en hout in overvloed. De adem van de Heere zal hem aansteken als een zwavelstroom. En dit gaat over ja, een vurige plaats. We zouden zeggen een hel die al eerder gereed is gemaakt. Namelijk door de daden van die door en door slechte mensen. Zijn slechte daden hebben die verbrandingsplaats gebouwd. And finally, in the very last verse of Isaiah, we read of the same eternal punishment, eternal damnation. Their worm shall not die, neither shall their fire be quenched, and they shall be an abhorring of all flesh, because they're not merely physical. The fire, the worm, decay, spiritual decay, will be borne by the wicked forever. En ook in Jesaja 66 lezen we over een eeuwige verdoemenis. Laatste deel van Jesaja 66 vers 24. Want hun worm zal niet sterven en hun vuur zal niet uitgeblust worden. En ze zullen voor alle vlees een afgrijzen zijn. Want die worm, dat vuur en dat afgrijzen is niet puur fysiek. Het is niet vleeselijk, het is een geestelijke verval. We read the prophet Ezekiel's description of this punishment likewise in Ezekiel chapter 32, which we don't have time to discuss inside, but the verses beginning in verse 17 clearly are describing this. In Ezekiel 32 lezen we ook het een en ander. We kunnen dat niet volledig behandelen vanwege de tijd. Vanaf vers 18. In Psalm 55, verse 24 as well. En ook in Psalm 55, vers 24. And yet simultaneously, returning to the question that prompted this overview. Can a sinner whose sins condemn him to death still attain salvation? En we keren even terug naar de tweede vraag van vanavond. Kan een zondaar wiens zonde hem ter dood veroordelen nog steeds gered worden? On some plane, you know what the answer must be, given what we saw in Ezekiel chapter 3 and chapter 18 and chapter 33. Op een bepaald niveau weet je wat het antwoord moet zijn, gebaseerd op wat we zagen in Ezekiel 3, 18 en 33. And so indeed, in our tradition, in another verse that really seems terrifying, in Isaiah chapter 22, verse 14, we see it a little bit differently. This, after describing the bankrupt lives of the wicked, is God's oath that God revealed himself in my ears,
surely this iniquity shall not be atoned for till you die, says God, the God of hosts. En in onze traditie kijken we er net even iets anders tegenaan, zoals in Jesaja 22 vers 14 staat. Maar de Heere van de legermachten heeft zich aan mij persoonlijk geopenbaard. Voorwaar, deze ongerechtigheid wordt voor u niet verzoend totdat u sterft, zegt de Heere, Heere van de legermachten. Zegt de Heere van de legermachten. In our tradition, that doesn't mean this iniquity is unforgivable. It means that the full forgiveness, even when one sincerely repents, will not take place during the course of life. The full forgiveness, however, will take place upon death. Till you die. But when you die, the sin will be atoned for. And in onze traditie is het dus zo dat de ongerechtigheid wordt verzoend op het moment dat iemand sterft. Dus of iemand nu bekeert, op dat moment wordt het nog niet eens volledig verzoend. I think he said, even when someone repents, it is not completely forgiven until he dies. Are some sins that are so severe that this verse applies, that this iniquity will not be atoned for till you die. But even for them, if the repentance is sincere, there is atonement at death. Dus er zijn zonden die zo zwaar zijn dat ze niet vergeven worden tijdens het leven, maar wel op het moment dat iemand sterft. Dus als iemand dan sterft en zijn bekering was oprecht, dan zal hij bij zijn dood alsnog vergeven worden. Even a convicted criminal who has committed a capital crime is urged to repent before God, before his execution. And we believe that if he earnestly repents and returns to God, then his execution will atone for his crimes. Zelfs een veroordeelde crimineel die de doodstraf staat te wachten, moedigen we aan om zich te bekeren en zijn bekering uit te spreken naar God. En wij geloven dat als zijn bekering oprecht is, God hem zal vergeven en dat zijn doodstraf, zijn executie, verzoening zal doen voor de zonde. Dat hij op dat moment vergeven zal zijn. Dus if one sincerely repents and returns to God, ultimately one is always going to be accepted by him. Dus wanneer iemand oprecht en volledig zich bekeert, tot inkeer komt, dan wordt hij ook altijd volledig vergeven, uiteindelijk. The miracle of repentance is God really does enable us to set back the clock. To, in a way, at least in our relationship with God, to rewrite history, if we sincerely transform ourselves to return to him. En deze gave van bekering en vergeving stelt ons in staat om de klok tijd terug te draaien. Althans, als het gaat om onze relatie met God. Want we krijgen dan een nieuwe kans om ons leven volledig om te gooien, onszelf te transformeren, om te vormen en die relatie te herstellen en in zijn wegen te gaan wandelen. Okay, now that note, we'd like to at least briefly address the third question, which is,
What is atonement in the Bible and how does it relate to forgiveness? When the first and second temples in Jerusalem were destroyed, what consequences did their destructions have on attaining atonement and forgiveness? Met deze dingen in gedachten willen we tenminste nog een kort antwoord formuleren op de derde vraag van vanavond. En die luidt, wat is verzoening in de Bijbel? En hoe staat het in relatie tot vergeving? Toen de eerste en tweede tempel in Jeruzalem werden vernietigd, wat waren de gevolgen van een vernietiging op het verkrijgen van verzoening en vergeving? So the truth is, we do have many examples of atonement that pertains to the temple service. Perhaps the most obvious example in Leviticus chapter 16 pertaining to the service done in the Holy Temple on the day of atonement, Yom HaKippurim, Yom Kippur. En er zijn inderdaad versen in de Bijbel te vinden waar verzoening in directe relatie staat tot de tempeldienst. En misschien wel het meest duidelijk in Leviticus 16, bijvoorbeeld vers 30, waar het gaat over de grote verzoendag, waar dus verzoening wordt gedaan in de tabernakel of de tempel. But from Leviticus chapter 4 and on, we encounter the expression pertaining to the priest making atonement for the unintentional sinner, and that they shall be forgiven. The people for whom the priest makes atonement are thereby forgiven for what they did. En al vanaf Leviticus 4 lezen we de zinsnede, de priester zal voor hen verzoening doen en het zal hem vergeven worden. Dus de priester doet verzoening voor iemand en degene voor wie hij verzoening doet, die wordt vergeven. We don't have time now to discuss linguistically what the root of atonement means. But inevitably the question that we need to ask ourselves is, what does that have to do with forgiveness? Because after all, in all the passages that we discussed previously, the emphasis was on being forgiven, and there was no condition of atonement in order to attain that. We hebben nu geen tijd om taalkundig even uit te zoeken wat verzoening precies inhoudt, maar we moeten natuurlijk wel stilstaan bij wat die relatie is tussen verzoening en vergeving. Want in al het voorgaande van vanavond hebben we ons gericht op vergeving. En daar zaten verder geen voorwaarden aan in de zin van verzoening doen. We have on previous occasions, in for example our discussion of Isaiah chapter 1, discussed the many passages in the Bible in which the prophets, likewise, in the holy writings, in the Psalms, in Proverbs, in Ecclesiastes, speak very negatively about the sacrificial service in the temple as it was practiced by the people, when clearly they were not living the upright lives that God had charged them to do. We hebben op meerdere gelegenheden gekeken naar teksten in de profeten, bijvoorbeeld in Jesaja 1, waarbij God geen behagen schept in de tempeldienst, omdat het volk overduidelijk die tempeldienst niet verricht met het oprechte hart dat God van hen vraagt, waarmee ze die tempeldienst moeten doen. Ook in Spreuken en Prediker en Psalmen vinden we opmerkingen zoals deze terug, dat hij geen behagen schept in bepaalde offers. The message relentlessly was, as expressed in Isaiah chapter 1, verse 15, when you spread forth your hands in prayer, I will ignore you, because your hands are full of blood. That is, if you aren't getting your life together spiritually, don't think the temple service will save you.
don't even think it will be appropriate when you aren't living a life that is appropriate for having the temple in its midst. In Jesaja 1, vers 15. En wanneer u uw handen uitspreidt, verberg ik mijn ogen voor u. Ook wanneer u uw gebed vermeerdert, luister ik niet. Uw handen zitten vol bloed. Wat zoveel betekent als, denk niet dat als je een verdorven leven leidt, dat de tempeldienst je zal redden. Je moet oprecht wandelen en een verdorven levenswandel, daar helpt een tempeldienst niet bij. Perhaps as an apt summary, in the words of the prophet Micha, after speaking of how God is not asking of you sacrifices, we read in Micha chapter 6, verse 8, it has been told you, O man, what is good and what God does require of you, but to do justice and to love kindness and to walk humbly with your God. Het wordt heel goed samengevat in Micha 6, vers 6 tot 8. In vers 6 en 7 gaat het dan over hoe God geen behagen schept in offers. En daar staat dan tegenover vers 8. Hij heeft u mens bekendgemaakt wat goed is en wat de Heere van u vraagt. Niets anders dan recht te doen, goede tierenheid lief te hebben en ootmoedig te wandelen met uw God. So of course we might think from all these passages that the sacrificial service altogether, let alone the atonement that is part of it, have simply been rendered irrelevant. We zouden dus kunnen denken dat de tempeldienst en in het bijzonder ook de verzoening die in de tempeldienst wordt gedaan, daarmee totaal irrelevant zijn geworden. That would be a terrible conclusion to reach. Dat zou een verschrikkelijke gevolgtrekking zijn. First of all, the same Isaiah who in the first chapter of his prophecy speaks so harshly about the sacrificial service tells us that in the world of the future, in Isaiah chapter 56, verse 7, I will bring them, referring to all of the nations, including the aliens who join themselves to God, I will bring them to my holy mountain and make them joyful in my house of prayer. Their burnt offerings and their sacrifices will be acceptable upon my altar, for my house will be called a house of prayer to all peoples. So clearly, then, that the burnt offerings and sacrifices are part of the plan is reaffirmed here, unequivocally. Then, yes, lezen we van dezelfde Jesaja die in hoofdstuk 1 zo hard tekeer gaat tegen die onoprechte tempeldienst. In hoofdstuk 56, vers 7. Hen, namelijk de buitenlanders die zich bij de Heere voegen, hen zal ik ook brengen naar mijn heilige berg en ik zal hen verblijden in mijn huis van gebed. Hun brandoffers en hun slachtoffers zullen welgevallig zijn op mijn altaar. Op mijn huis zal een huis van gebed genoemd worden voor alle volken. En hier wordt dus juist het belang van de offerdienst en de tempeldienst dus ook herbevestigd voor alle volken. And indeed generally, we should recognize something that is an integral part of God's law, much of the book of Leviticus, cannot simply evaporate. En het is ook logisch, want iets wat zo integraal onderdeel uitmaakt van de wet, de Torah, met name in het boek Leviticus, kan niet zomaar verdampen. As Bilam expresses it in Numbers chapter 23, verse 19, and likewise the prophet Samuel in the first book of Samuel in chapter 15, verse 29, God is not a man that he should lie, neither the son of man that he should repent. In the prophet Samuel's words, the glory of Israel will not lie nor repent. So something that is part of God's word remains part of God's word forever. God is beyond the bounds of time and space to fail to take into consideration
circumstances that would be, from our perspective, only revealed later on. God sees the whole picture. And this is part of God's rule, part of God's law, part of God's Torah. In the woorden van Bileam, in Numeri 23, vers 19. God is geen man dat hij liegen zou, of een mensenkind dat hij ergens berouw over hebben zou. En ook in 1 Samuel 15, vers 29. Ook liegt de onveranderlijke van Israël niet, en hij heeft er geen berouw van, want hij is geen mens dat hij ergens berouw over hebben zou. God staat boven de tijd, hij overziet het geheel. Hij wordt nergens door overvallen. En zo moeten we ook kijken naar de Torah. Hij heeft met alles rekening gehouden. Voor toen, maar ook voor nu. Rather, as expressed in the final verse of Deuteronomy chapter 29. The hidden things belong to God our Lord, but the things that are revealed belong to us and to our children forever, that we may do all the words of this Torah. So that which God gives us, he gives us again. Revealed to us forever to do the words of this Torah. In de woorden van Deuteronomium 29, vers 29. De verborgen dingen zijn voor de Heere onze God. Maar de geopenbaarde dingen zijn voor ons en onze kinderen. Tot in eeuwigheid. Om al de woorden van deze Torah te doen. Dus die Torah is, die openbaring daarvan is, tot in eeuwigheid om te doen. So how do we understand the words of the prophets in relating so negatively to sacrifice? Dus hoe kunnen we de woorden van de profeten dan begrijpen als ze zo negatief zijn over de offerdienst? First we have a principle that is expressed by the prophet Hosea in chapter 14, verse 3. We skipped this part of it when we considered this passage earlier this evening, that we will render for bullocks the offerings of our lips. That is, we don't have the opportunity to bring sacrifices, but with our prayers, with the offering of our lips, we will overcome the limitation. In Hosea 14, vers 3. Daar staat, dan zullen wij de offers van onze lippen nakomen. En dat betekent dat niet zozeer de offers zelf, maar de offers van de lippen, de gebeden, de barrières zullen slechten. In an era in which we don't have the Holy Temple. With that limitation, we are never limited in being able to render for bullocks the offering of our lips. In een tijdvak, in een periode waarin de tempel niet bestaat en er dus ook geen tempeldienst mogelijk is, die limitatie is er, maar we hebben geen beperkingen om als offers om offers te brengen met de lippen in plaats van daadwerkelijke vleesoffers. And while on the one hand, the idea of atonement through the temple service undoubtedly signifies a level of close bonding to God that is not accessible to us, or at least is not accessible to us so directly, so easily, when we don't have God's holy temple standing in our midst. Atonement is still something that is accessible. En hoewel die offerdienst in de tempel die zo'n belangrijke rol speelt in een intieme relatie met God, op dit moment niet mogelijk is bij gebrek aan een tempel,
is die verzoening nog steeds wel binnen bereik. De tempeldienst is niet binnen bereik, maar verzoening nog wel. As we see repeatedly in Psalms. In Psalm 65 verse 4, Psalm 78 verse 38, Psalm 79 verse 9. Atonement is something that comes from God himself. And it is his gift that he gives to us. In Psalm 65 vers 3 tot 4, in Psalm 78 vers 38, in Psalm 79 vers 9. In al die psalmen kunnen we lezen dat verzoening iets is wat van God zelf komt. This gift is not something that comes without any effort on our part. As expressed in Proverbs chapter 16 verse 6, by kindness and truth iniquity is atoned for. So God summons us to choose kindness and truth, and thus to atone for iniquity, to solicit him to atone for our iniquity. And it still works. He's promised it still will. En in de woorden van Spreuken 16 vers 6. Door goede tierenheid en trouw wordt een misdaad verzoend. En door de vrezen des Heren keert men zich af van het kwade. Die gave van God, die gave van verzoening, is niet helemaal vrijblijvend en gratis. In dit vers staat dat we goede tierenheid en trouw moeten bewijzen en dat dat verzoening zal doen over de misdaad. En dat dat God ertoe zal brengen om verzoening te doen over onze zonde. En hij zal die verzoening geven. So we have atonement available. Even after the destruction of the temple. And forgiveness, we already saw. Again, we return, but now in closing, with the words of Isaiah chapter 18 and chapter 33. Have I any pleasure at all that the wicked should die, and not rather that he should return from his ways and live, says God the Lord? He's always giving us that opportunity. To the very last. Door middel van deze gave van verzoening hebben we dus altijd toegang tot verzoening, ook al is er geen tempel. En voor wat betreft vergeving, dat hebben we eerder op deze avond al beantwoord. We gaan nu terug naar Ezechiël 18 voor enkele slotopmerkingen. Ezechiël 18 vers 23 nogmaals. Zou ik werkelijk behagen scheppen in de dood van de goddeloze, spreekt de Heere Heere. Is het niet, wanneer hij zich bekeert van zijn wegen, dat hij zal leven? De weg terug is altijd open voor iemand die zich wil bekeren. And likewise, verse 32, for I have no pleasure in the death of him who dies, says God the Lord. Wherefore, return yourselves and live. En net zo, nogmaals Ezechiël 18 vers 32. Ik schep immers geen behagen in de dood van een stervende, spreekt de Heere Heere. Dus bekeer u en leef. And in Ezekiel chapter 33 verse 11. Say unto them, as I live, says God the Lord, I have no pleasure in the death of the wicked, but that the wicked return from his way and live. Return you from your evil ways. For why will you die, O house of Israel? It's all given over to us. God has empowered us and enabled us to return to him and to his boundless forgiveness and even atonement. In Ezechiël 33 vers 11, we hebben hem ook al eerder gelezen. Zeg tegen hen, zo waar ik leef, spreekt de Heere Heere. Ik vind geen vreugde in de dood van de goddeloze, maar daarin dat de goddeloze zich bekeert van zijn weg en leeft. Bekeer u van uw slechte wegen. Want waarom zou u sterven, huis van Israël? God heeft het alles in onze hand gelegd.
Hij heeft ons in staat gesteld altijd om ons te bekeren. En daardoor om door die bekering gebruik te maken van zijn grenzeloze vergeving en ook van verzoening. So are forgiveness and atonement still available unequivocally? Yes. Dus zijn verzoening en vergeving nog steeds beschikbaar, ook na de vernietiging van de tempels? Ja. We are always bidden by God to return home to Him, to His blessings. Sorry, could you repeat it? The sound broke up. We are always bidden to return to God, to return to Him, to return home, to return to His blessings. We worden altijd aangemoedigd, zijn gehouden om terug te keren naar God, om ons te bekeren, om terug te keren naar huis, terug naar Gods zegeningen. God bless you. God zegen jullie.